Jammer. Ja, ik vind het heel jammer, want ik kijk het altijd met heel veel plezier. Ik wist niet dat hij ging stoppen, maar ik kijk het programma graag. En dat is wel jammer. Dat is een beetje een raar gevoel, omdat het toch het einde van een tijdperk is voor mij dan. Maar het voelt ook weer heel gewoon, omdat ik hier zo vaak geweest ben. Ja, jammer, want ik kijk eigenlijk regelmatig naar het programma. Weliswaar niet met droge ogen, omdat ze regelmatig lang weg zijn, maar leuk programma, ja. Ik kijk het altijd met heel veel plezier. Ik vind het heel erg leuk. Ja, heel ja. Leuk programma. En mijn dochter ook, want die sms mij altijd van, mam, moet je ook huilen? Het leuke van Schiphol vind ik, dat is echt een stad. Hè? Ik bedoel, je kent hier allemaal mensen die hier allemaal backstage werken, zullen we zeggen. Dus als ik hier 's ochtends aankom, dan is het je groet iedereen. Je eet in de restaurants waar je de mensen kent en zo. Wat ik het meest ga missen is toch dat mensen mij het vertrouwen geven om hun waanzinnige en prachtige verhalen te vertellen. Want het is zo'n kick als mensen je in vertrouwen nemen en zulke mooie persoonlijke dingen vertellen. Dat ga ik wel missen, maar dat ga ik natuurlijk op andere gebieden inhalen. En denken jullie dat er een geschikte opvolger voor hem in zit? Misschien wij. Nou nee, want ik jank meteen, dus dat werkt ook niet. Het lijkt mij goed als er een nieuw iemand van de NCV in mijn voetsporen treedt. Ja, met heel veel complimenten die ik altijd gekregen heb, dan kan ik niks anders dan trots zijn. Ik ben ontzettend trots erop en ik neem ook met een heel warm gevoel afscheid. Goodbye.